Voor de eerste keer werd zaterdag Kom Leunen georganiseerd. Ruim 20 verenigingen, stichtingen en ambachten lieten zich zien. De dorpsraad organiseert ieder half jaar een overleg met voorzitters van alle verenigingen die in Leunen actief zijn. En daar is eigenlijk naar voren gekomen dat de verenigingen niet altijd bekend zijn bij nieuwe inwoners. En daar is de vraag eigenlijk van gekomen van kunnen we iets organiseren om de bekendheid bij nieuwe inwoners van Leunen te vergroten. En zo is eigenlijk Kom Leunen ontstaan. En toen we eigenlijk aan het organiseren gingen, kwamen we er ook achter van dat we zelf eigenlijk mensen die in Leunen al langer wonen ook niet alle verenigingen kenden. Dus toen hebben we eigenlijk bedacht van we moeten het breder trekken, dat het eigenlijk voor iedereen is die binding heeft met Leunen. Dat iedereen eigenlijk op een leuke of interactieve manier kennis kan maken met de verenigingen, clubs en stichtingen en ambachten die Leunen allemaal te bieden heeft. Was er dan al langer behoefte aan zoiets? Dat denk ik wel, omdat het eigenlijk in die voorzittersoverleg is vaker over gegaan dat het af en toe moeilijk is om mensen te bereiken of mensen kennis te laten maken met wat je doet als club of als werkgroep. En ja, daarom denk ik dat er wel al langer behoefte aan was. Waarom doen jullie mee aan Kom Leunen? Wij proberen onze club een beetje te promoten, want we kunnen wel wat nieuwe leden gebruiken, zoals elke vereniging in Leunen. Hè? Dus een beetje bekendheid, ook wat je moet doen om lid te worden, ook als je lid bent wat je dan moet doen. Het is een gezelligheidsclub. Dus we hebben 150, 160 leden, we kunnen er best nog een paar bij gebruiken. En er komen nu best wel veel nieuwe mensen in Leunen wonen met uitbreidingsplannen. En dan willen we toch laten zien dat wij als kleine werkgroep, Wandelpaden Leunen, ons willen presenteren om te laten zien wat er is en mensen uit te nodigen om op zijn tijd eens een keer een wandeling mee te maken. Want veel mensen weten niet eens dat hier wandelpaden zijn in Leunen. En we hebben hier in Leunen 21 kilometer aan route liggen dat mensen kunnen wandelen. Gewoon een stukje promotie van het dorp Leunen, ook voor de mensen die hier, nieuwe bewoners. Ook voor de mensen die hier even komen kijken. Ook zelf ook Leunse mensen die hier al jaren wonen, die toch even komen kijken van goh, wat hebben ze dan neergezet. Ja, en ze hebben mij toen benaderd voor het museum van de carnaval, de Pielknol. En toen heb ik gezegd van ja, dat moet eigenlijk een beetje combineren samen met de carnavalsvereniging Knulken. Dus toen hadden we zoiets van ja, daar gaan we gewoon staan. En wat hopen jullie daar dan mee te bereiken? Ja, nieuwe leden natuurlijk. Ja, voornamelijk. Jullie hebben een veldje meegebracht, een net. Ja, nou, we tennissen daar, met name met jeugd, maar net ook met senioren. En we hebben een prijsvraag. Ze mogen raden hoeveel ballen er in een mandje zitten. Kunnen ze een prijsje winnen. Nou, voor de rest gewoon interesse wekken. Hè? Als het bevalt, en dan willen we misschien niet jaarlijks of tweejaarlijks misschien dit blijven organiseren.